Wat ben ik blij met de natuur en de frisse lucht en de energie die ik opdoe uit de natuur. Zoveel malen sterker, zelfs als in de stilstaande lucht in mijn jurt de lucht hier buiten kwalitatief. Ja, veel beter. Ik realiseerde me, ja, stilstaande lucht. Ook in mijn mooie jurt. Bevat waarschijnlijk minder zuurstof. En is minder schoon. Omdat toch ook je uitademingsgassen, hè, daarin terechtkomen. En de lucht een beetje bevuilen. Dus ik realiseer me eigenlijk hoe krachtig, ook als het regent of als het slecht weer is, hoe krachtig de energie van de buitenlucht is. Dat heb ik me nooit eerder zo sterk gerealiseerd. En dat dat eigenlijk ook heel helend is voor je lichaam en ook voor je geest. Lekker doorwaaien van alle gedachten. Zo uit je problematische gedachten. Althans, zo werkt het vaak voor mij. Ja. En, ja, de natuur die is gewoon. Dus ook daar kunnen wij wat van leren. Daar kan ik wat van leren. De natuur is veel meer accepterend dan wij. Wij willen constant alles, ik ook, alles veranderen. Als iets niet helemaal goed is, nog beter. Nog beter. Hoe bedoel je nog beter? De perfectie is er al. En ja... Daar ben ik heel blij mee. Ik voel ook dat, zeker in deze tijden, dat de natuur enorm weerstand verhogend is in de natuur zijn. Ga de natuur in. Ook al ben je koudelijk, trek een dikke jas aan, dikke sjaal om. Je kan je altijd genoeg aankleden. Dik genoeg. Zodat je geen kou leidt. En ook kou, het is vaak de angst voor de kou. Als je vaker in de natuur bent, dan merk je dat je steeds minder last van kou hebt. Maar voor de zekerheid kan je altijd dik aankleden. Doe ik zelf ook. En meestal merk ik dat ik me te dik heb aangekleed. Gaan er weer dingen uit. Kijk. Sjaal, muts. Dus ja, het zijn allemaal adviezen die ik mezelf geef en waar ik heel blij van word. En daarom ook blij ben om zoiets te delen. Hè? Van, ik denk van wauw, dit zijn mooie inzichten die ik voor mezelf steeds meer wil toepassen. En voor een gedeelte al doe. En ja, ik word daar blij van. Dus, en ook blij van de natuur die me zoveel geeft. De grootste kunstwerk is de natuur voor mij. En dat realiseer ik me steeds meer. Ahoy.